Laconieke Zeeuwen houden zich nauwelijks meer aan coronamaatregelen. Niet echt. Nee. Ik denk dat nu zo langzamerhand een beetje afgezwakt is dat het zal gaan lijken op een griepje. Maar corona is nog lang niet weg. En verder in deze Zeeland nu. Het lijkt wel herfst in het bos. En de Zeeuwen zoeken alternatief voor duur gas. Goedenavond. Pas op, corona is zeker niet weg, waarschuwt microbioloog Robert Bentvelsen van ziekenhuis Zorgzaam. Om kwetsbare mensen te beschermen moeten we voorzichtig blijven, zegt hij. Maar voor veel Zeeuwen is corona in hun dagelijks leven toch een beetje naar de achtergrond verdreven. Eigenlijk is het gewone leven gelukkig weer opgestart. We wassen nog wel extra handen. Een beetje op de achtergrond speelt dat nog wel mee? Ik hou er toch rekening mee. Kom ik van de winkel, dus gelijk handen wassen. En afstand wordt wat minder, maar ja, ik hou er wel rekening mee. Nou, om eerlijk te zijn, niet meer zo'n hele grote rol op dit moment. Eigenlijk helemaal niet meer. Maar het is niet zo dat u als u boodschappen gaat doen nog extra uw handen wast als u thuis komt? Ja, moe van mijn vrouw, maar meestal vergeet ik het. Ook al is corona bij veel mensen verdreven naar de achtergrond, het virus waart nog steeds rond. Daarom pleit microbioloog Robert Bentvelsen nog voor enige voorzichtigheid. Het zou zomaar kunnen dat het weer terugkomt en dat het toch weer een belasting van de zorg geeft. En ja, laten we een beetje rekening houden met elkaar. Dus juist om die kwetsbaren te beschermen is het goed om wel bewust ermee om te gaan. Maar het is wel begrijpelijk dat we in deze periode er veel minder mee bezig zijn. Ik snap het heel goed. In de zorg is nu ook gelukkig rustig. Er zijn weinig opnames door corona. We merken nog wel dat er mensen ziek binnenkomen die ook corona hebben. Maar het is niet weg. Ook al lijkt het erop dat de huidige coronavarianten wat milder zijn dan in het begin, toch hoopt de microbioloog wel dat we de ernst van corona blijven inzien. Dat het een huistuin- en keukengriepje is, dat is nog niet. En ja, ik verwacht eigenlijk in het najaar, misschien in de winter. Kijk, wanneer de nieuwe variant komt, kan het zomaar anders worden. En dan kan het zomaar zijn dat we toch weer meer rekening moeten houden met het virus in ons dagelijks leven. Maakt u zich zorgen over het najaar? Niet echt. Nee. Ik denk dat nu zo langzamerhand een beetje afgezwakt is dat het zal gaan lijken op een griepje. Ja, daar ben ik wel bang voor dat ze dan weer met maatregelen zitten. Ik verwacht dat het terugkomt. Maar ik hoop in minder mate en minder beperking. Ik weet ook niet waar ze die wijsheid vandaan halen. Dat er weer een nieuwe piek komt. Van de zomer is het ook even een beetje geweest, maar het is ook weer gedoofd. En we gaan daar toch mee moeten leren leven, want dat gaat niet meer uit ons leven verdwijnen. Of en wanneer er een nieuwe piek komt, blijft volgens microbioloog Bentvelsen moeilijk te voorspellen. Maar dat het aantal coronagevallen in het najaar zal toenemen, lijkt onvermijdelijk. De droge zomers die we de laatste jaren hebben zijn funest voor veel bomen. En dat is te zien. Want op veel plekken lijkt het eerder herfst dan middenzomer. En dat komt omdat bomen na deze pittige jaren niet veel reserves meer hebben om met drogere periodes om te gaan. Het blad wat een boom heeft is eigenlijk zijn zonnepanelen. Daarin bouwt hij zijn energie op, bouwt hij zijn reserves op. Maar wat je nu ziet is dat jaar in jaar uit eigenlijk hebben we te maken met die droogte. Dus verkort je eigenlijk dat moment waarin hij zijn reserves kan opbouwen. En als dat lang duurt, ja, dan kan dat het einde betekenen van een boom. En verder moeten we er rekening mee houden dat bomen minder lang meegaan en dat sommige soorten mogelijk uit het straatbeeld verdwijnen. Bijvoorbeeld de beuk, daar zie je op een aantal plekken dat het daar gewoon echt slechter mee gaat. En dat zou kunnen dat die inderdaad minder voor gaat komen. En daar zie je dat er ook de boom- en bosbeheerders al bezig zijn met het zoeken naar nieuwe soorten. Van jongens, welke soorten houden zich nou beter dan andere? Waterschap Scheldestromen, landbouworganisatie ZLTO en de boeren gaan samen kijken of er meer zoet water vanuit het Volkerak-Zomeer richting Rijmerswaal kan. Dat is de uitkomst van een informatiebijeenkomst. Boeren zitten te springen om meer zoetwater voor hun gewassen door de steeds drogere periodes. Sommige sloten en waterwegen richting Rijmerswaal zouden dan wel iets breder moeten en ook zou er eventueel een nieuw gemaal bij Rilland moeten komen. Geschatte investering is zo'n 20 miljoen euro.
Vanwege de stijgende prijzen hebben schoorsteenvegers het hartstikke druk op dit moment. Het is nou extreem druk. Dat heeft ook te maken met de gasprijs. Mensen die gaan nou vaak alternatieven zoeken. Houtkachel is een goed alternatief in principe, omdat je daar niet afhankelijk bent van gas. Al die nieuwe stokers hebben een nieuwe schoorsteen nodig. En om iedereen op tijd van dienst te kunnen zijn, wordt er ook in de zomer hard doorgewerkt. Rond oktober tot en met januari is het gewoon zo ongelooflijk druk dat je soms eigenlijk nee moet verkopen. En dat is niet leuk, want mensen willen stoken, kunnen niet. Vinden het dan ook heel vervelend. Maar ja, we hebben maar een paar handen om het werk uit te voeren. Dus we kunnen ook niet meer doen dan we aan kunnen. Dan gaat hij erdoor. Zeeuwse voedselbanken verwachten dat ze het een stuk drukker gaan krijgen door de inflatie. Zoals hier bij voedselbank De Beverlanden in Goes. Op het moment merken we dat nu nog niet, maar de verwachting is van wel. Omdat in heel Nederland en eigenlijk de economie toch minder gaat en de prijzen steeds hoger worden. En daardoor mensen in de problemen zullen komen. Meer klanten betekent ook dat de voedselbank meer eten nodig heeft. Nu is er niks aan de hand, maar over een paar maanden zal het lastiger worden om de pakketten te vullen. We krijgen op het moment heel veel aanbod van fruitkwekers, van groenten, van onze eigen groentetuin in Overzanden. De winkels gaat het aanbod ook best goed. Maar in het najaar, als er minder groente en fruit komt, en daarna maken we ons best wel zorgen over dat er te weinig is. Ja, en ook de voedselbank op Schouwen-Duiveland verwacht dat het storm gaat lopen. De voedselbank van Zeeuws-Vlaanderen merkt ook dat het lastiger wordt om voldoende voedingsmiddelen uit de buurt gedoneerd te krijgen. De klassieke zeezwemtocht, de Scheldebeker, staat voor het eerst sinds 2014 weer op het programma. Het is uniek dat zwemmers de Westerschelde oversteken, omdat die normaal zo'n hele drukke vaarroute is. Maar morgen ligt het scheepvaartverkeer speciaal voor deze wedstrijd een tijdje stil. Historisch, heroïsch, uniek en ontzettend zwaar. Het is de Scheldebeker in een notendop. De zwemwedstrijd tussen Breskens en Vlissingen wordt al sinds 1930 gezwommen. Maar door toenemend scheepvaartverkeer kwam er in 1964 een einde aan de wedstrijd. In 2014 werd er pas weer een editie gehouden. Marcel Oonk werd in 2019 de nieuwe voorzitter. En dus wordt dit zijn eerste Scheldebeker. Ik heb er hartstikke veel zin in. Ik ben er bijna dagelijks mee bezig. Maar ik heb ontzettend goede medewerking. En met name de sponsoren waarvan ik zei dat die ongelooflijk veel steun bieden. Maar ook mijn bestuursleden die gewoon echt gepokt en gemazeld zijn. En dat is wel heel erg fijn. En daarnaast heb ik een hoeveelheid vrijwilligers die zich nu successievelijk aanmelden. Om zowel op het strand in Vlissingen als op het strand in Breskens voorbereidingen te treffen. Om het al een en ander klaar te maken zodat er gezwommen kan worden. De bedoeling was om de Scheldebeker iedere 5 jaar te organiseren. Maar dat is onder meer door COVID niet gelukt. Maar nu staat de wedstrijd dan eindelijk weer op de kalender. Het is een zware tocht waar niet zomaar iedereen aan mee kan doen. Nee, het is niet niks. Je moet goed geoefend zijn. Je gaat hier weliswaar bij doodtij weg. Maar op een gegeven moment heb je aan de overkant opkomend water. En zou je door de stroom toch behoorlijk weggezet kunnen worden. Dus je moet wel een sterke zwemmer zijn. Een van de zwemmers die wel een startbewijs op zak heeft is Sam Bonte uit Burghaamstede. Met zijn 18 jaar zal hij als een van de jongste deelnemers de Westerschelde oversteken. Ik verwacht een onwennige wedstrijd. Ik bedoel, het is een gebied wat je niet heel goed kent. Natuurlijk stromingen vanaf het havenverkeer. Dus ik denk dat het heel onwennig gaat worden. En we gaan het zien. Gewoon lekker zwemmen. Bonte zwom al vaker wedstrijden langs de kust. Maar nog nooit stak hij de Westerschelde over. Hoe kan je erop trainen? Ja, eigenlijk niet. Het is vooral het fysiek wat je jullie kan trainen. Maar ik denk, het zwemmen echt zelf daar in dat gebied, dat kan je niet trainen, denk ik. Wat verwacht jij dat het lastigste gaat worden onderweg? Ik denk het navigeren, de route bepalen, waar je natuurlijk moet eindigen op het strand. Op een gegeven moment, ja, je hebt natuurlijk de stromingen, die met tegenstelde richtingen worden ingeduwd. Dus ik denk dat vooral het navigeren, dat wordt wel een uitdaging. Terug naar Marcel Oom, die hoopt op een succesvolle Scheldebeker. Het is geslaagd als iedereen veilig binnen is. Dat vind ik wel. En dat er een redelijke tijd gezwommen kan worden. Maar niet ik hoop op geen uitvallers. Dat vind ik het allerbelangrijkste. Dat we gewoon veilig over kunnen steken. De 125 deelnemers rennen morgen om 2:15 vanaf het badstrand in Vlissingen het water in. En de verwachting is dat de eerste zwemmer rond 4 uur het strand bij de vuurtoren in Breskens bereikt.
Een mooie zonsopkomst hier in Oost-Soeburg. Het werd vandaag in Zeeland tegen de 23 graden. En ook stond er hier een matige wind vanuit het westen. Morgen zaterdag, ja, daar moeten we het er nog eventjes van nemen. We kunnen dan nog naar het strand, maar de dagen daarna, ja, die worden regenachtig. En door een zogenoemde zonnestorm was gisteravond een glimpje van het noorderlicht te zien. Ja, waarvoor je normaal naar Lapland moet. Rick den Bigelaar zette gisteravond rond middernacht dit noorderlicht, die kenmerkende groene zweem, op de foto in Burghaamstede. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen weer een nieuwe Zeeland Nu en dan ook met het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.